De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, Christus. In die tijd zag Jezus in het voorbijgaan een man die blind was, van zijn geboorte af. Zijn leerlingen vroegen hem: Rabbi, wie heeft gezondigd? Hij zelf of zijn ouders, dat hij blind geboren werd? Jezus antwoordde: Noch hij, noch zijn ouders hebben gezondigd, maar de werken Gods moeten hem openbaar worden. Wij moeten de werken van hem die mij gezonden heeft verrichten zolang het dag is. Er komt een nacht en dat kan niemand werken. Zolang ik in de wereld ben, ben ik in het licht der wereld. En toen hij dit gezegd had, spuwde hij op de grond en maakte met het speeksel slijk, bestreek daarmee de ogen van de man en zei tot hem: Ga u wassen in de vijver van Siloam, wat betekent gezondene. Hij ging er naartoe, waste zich en kwam er ziende vandaan. Zijn buren nu, en diegenen die hem vroeger hadden zien bedelen, zeiden: Is dat niet de man die zat te bedelen? Sommigen zeiden: Inderdaad, hij is het. En anderen: Nee, hij lijkt alleen maar op hem. Hij zelf zei: Ik ben het. En toen vroegen ze hem: Hoe zijn dan uw ogen geopend? Hij antwoordde: De man die Jezus heet maakte slijk, bestreek daarmee mijn ogen en zei tot mij: Ga naar de Siloam en was u. Ik ben dus gegaan, waste mij en kon zien. Ze vroegen hem toen: Waar is die man? En hij zei: Ik weet het niet. Men bracht nu de man die blind geweest was bij de Farizeeën. De dag waarop Jezus slijk had gemaakt en zijn ogen geopend was namelijk een Sabbat. Ook de Farizeeën vroegen hem dus hoe hij het gezicht herkregen had. En hij zei hun: De man die Jezus heet, deed slijk op mijn ogen. Ik waste mij en ik zie. En toen zeiden sommige Farizeeën: Die man komt niet van God, want hij onderhoudt de Sabbat niet. En anderen zeiden: Hoe zou een zondig mens zulke tekenen kunnen doen? Zo was er verdeeldheid onder hen. Ze richtten zich opnieuw tot de blinde en vroegen: Wat zegt gij zelf van hem, daar hij u toch de ogen geopend heeft? Hij antwoordde: Het is een profeet. De Joden wilden dat niet van hem aannemen, dat hij blind was geweest en het gezicht herkregen had, eer zij de ouders van de genezene hadden laten komen. En ze stelden hun toen de vraag: Is dit uw zoon die volgens uw zeggen blind geboren is? Hoe kan hij dan nu zien? De ouders antwoordden: Wij weten dat dit onze zoon is en dat hij blind geboren is. Maar hoe hij nu zien kan, weten we niet. Of wie zijn ogen geopend heeft. Wij weten het niet. Vraag het hem zelf. Hij is oud genoeg en zal zelf zijn woord wel doen. Zijn ouders zeiden dit omdat ze bang waren voor de Joden. Want de Joden hadden reeds afgesproken dat al wie hem als Messias beleed uit de synagoge gebannen zou worden. Daarom zeiden de ouders: Hij is oud genoeg, vraag het hem zelf. Voor de tweede maal riepen de Farizeeën nu de man die blind geweest was bij zich en zeiden hem: Geef eer aan God. Wij weten dat die man die Jezus heet een zondaar is. Hij echter antwoordde: Of hij een zondaar is, weet ik niet. Eén ding weet ik wel, dat ik blind was en nu zie. En daarop vroegen ze hem wederom: Wat heeft hij dan met u gedaan? Hoe heeft hij uw ogen geopend? Hij antwoordde: Dat heb ik u al verteld, maar gij hebt niet geluisterd. Waarom wilt ge het opnieuw horen? Wilt ook gij soms leerlingen van hem worden? Toen zeiden ze smalend tot hem: Jij bent een leerling van die man. Wij zijn leerlingen van Mozes. Wij weten dat God tot Mozes gesproken heeft. Maar van deze weten wij nog niet waar hij vandaan is. De man gaf hun ten antwoord: Dit is toch wel wonderlijk, dat gij niet weet waarvan hij is. En hij heeft nog wel mij de ogen geopend. Wij weten dat God niet naar zondaars luistert. Maar als iemand godsvrezend is en zijn wil doet, dan luistert hij naar zo iemand.
Nooit in der eeuwigheid heeft iemand gehoord dat iemand de ogen van een blindgeborene heeft geopend. Als deze man niet van God kwam, had hij zoiets nooit kunnen doen. Ze voegden hem toe: in zonde ben je geboren, zo groot als je bent. En jij wilt ons de les lezen? Toen wierpen ze hem buiten. Jezus vernam dat men hem buiten geworpen had. En toen hij hem aantrof, zei hij: gelooft ge in de mensenzoon? Hij antwoordde: wie is dat, Heer? Dan zal ik in hem geloven. En Jezus zei hem: gij ziet hem. Het is degene die met u spreekt. En toen zei hij: ik geloof, Heer. En hij wierp zich voor hem neer. En Jezus sprak: tot een oordeel ben ik in de wereld gekomen, opdat de nietzienden zouden zien en de ziende blind worden. Enkele farizeeën die bij hem stonden hoorden dit en zeiden tot hem: zijn wij dan ook soms blind? En Jezus antwoordde: als ge blind waart, zoudt ge geen zonde hebben. Maar nu ge zegt wij zien, blijft uw zonde. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, welkom vanuit de Sint-Jozefkerk hier in Deurne. Vandaag op de 4e zondag van de 40-dagen-tijd vieren we halfvaste of letare. Het is Latijn voor verheugt u. De voorbereidingstijd op het paasfeest is zo ver gevorderd dat we het licht van Pasen al zien aankomen. We verheugen ons op het nieuwe licht en op de vernieuwing van ons geloof in het paasmysterie. De 40-dagen-tijd is een periode van bezinning op onze relatie met God en met elkaar. En vandaag horen we dan ook in het evangelie een lang verhaal over een wonderlijke genezing van een blindgeborene. Het is een lange verwikkeling waarin die blindgeborene en zijn ouders herhaald moeten vertellen hoe het zo gekomen is. En wat er toch gebeurd is dat die man weer kan zien. Eerst wordt Jezus vanuit zijn eigen kring bevraagd over de schuld van de beperking van deze man. Blijkbaar zitten zijn leerlingen toch nog vast in dat patroon van zonde en vergelding. Zijn gebrek kan toch niet uit de lucht zijn komen vallen. Wat hebben zijn ouders, wat heeft hij zelf fout gedaan, waardoor hij blind is? Zo van eigen schuld, dikke bult. Blijkbaar hebben mensen een zondebok nodig om dingen die afwijken van de norm te kunnen verklaren. Deze man is blind, dus het zal ook wel ergens aan liggen. Sterker nog, het is niet de natuur die dit veroorzaakt, maar een mens. En die kunnen we dan als zondebok aanwijzen en vervolgens passende maatregelen nemen. In die tijd hadden Joden het gebruik om in de voorbereiding op Pasen hun zonde over te dragen op een beest. En dit als zondebok letterlijk de woestijn in te sturen. Door de verbanning van de zondebok waren zij als het ware verlost van hun zonde en weer in het reine met God. Jezus wijst zijn apostelen op de openbaring van Gods werken. We zijn allemaal Gods schepping en iedereen is gehouden daaraan mee te werken. Wat ons gebrek of onze verhindering in onszelf of onze situatie ook met zich meebrengt. De schuldvraag is niet belangrijk. Aan het einde der tijden zal iedereen geoordeeld worden op zijn daden. En Jezus zegt: zolang ik er ben, ben ik het licht van de wereld. Leef naar wat je van God hebt gekregen en doe goed aan je medemens. En dan maakt Jezus met speeksel en zand wat modder en strijkt daarmee op de ogen van de blinde. En wanneer deze zich gewassen heeft, is ook zijn blindheid van hem afgespoeld. En wat er dan volgt is een totale verwarring. Sommige mensen geloven helemaal niet dat de blinde man dezelfde man is die nu weer kan zien. Wanneer de man zijn genezing bevestigt, wordt Jezus aangevallen op het feit dat hij op de Sabbat werk heeft verricht en daarmee de wet overtreden. En hoe kan een zondig man nou wonderen doen in de naam van God? De mensen geloven er helemaal niets van en laten zich het verhaal door de ouders van de man nog eens vertellen. Maar die voelen zich onder druk gezet, want ze weten dat het aanhangen van Jezus tot verbanning leidt. Ze zouden als zondebokken uit de gemeenschap worden gezet. En zo gaat het een tijdje door. De farizeeën vragen nog eens de man die weer kan zien, maar ze geloven hem niet.
Je bent in zonde geboren en jij wil ons de les lezen? En tenslotte gooien ze hem letterlijk buiten. Wanneer Jezus dat verneemt, zoekt hij de man op. Hij komt tot een getuigenis van de man die Jezus aanneemt als zijn redder. En dan confronteert Jezus de Farizeeën. Denken jullie wel jullie denken wel dat jullie het allemaal zo goed hebben gezien, maar jullie zijn ziende blind geworden. Jullie zijn het belangrijkste uit het oog verloren. Het gaat niet om schuld en vergelding. Het gaat om de liefde die God voor zijn mensen heeft en die hij als voorbeeld stelt voor de mensen. Opdat we onderling goed zouden kunnen samenleven, elkaar helpen wanneer er gebrek is. Daarvoor zijn we geschapen. Daarvoor zijn we gezonden. Daartoe mogen we ons ook voorbereiden op Pasen en daar deze zondag op verheugen. Amen.